Deze nieuwsuitzending is weer heel bijzonder en speciaal. En ik heb aan de lijn Jurk Liesman. En Jurk Liesman haakt in naar aanleiding van een video die ik gemaakt heb over Maarten Luther. En dat was een beetje een globale intro. Maar Jurk Liesman weet nog veel meer van Maarten Luther. En die is dan vandaag bij ons en die gaat er van alles over vertellen. En we kunnen meekijken op zijn computer, waar hij dus beeldmateriaal heeft. We zullen zien waar het eindigt. En dag Jurk, wat fijn dat je erbij bent. Ja, dag Perry, lang geleden dat wij nog eens een keer met elkaar gesproken hebben. Ja. Ik wil eigenlijk een beetje verder teruggaan. Ik volg jouw kanaal ja nu ook al sinds enkele jaren, sinds dat jij begonnen bent toen mij een keer aan te schrijven vanuit je website met een brief. En dan hebben we veel uitzendingen met elkaar gedaan, onder andere Rulers of Evil en veel andere interessante dingen. Ja. En vooral ook de laatste tijd was er altijd één ding dat mij stoorde. Ik heb je dat nooit niet gezegd, maar dat is gewoon zo. Ja, en dat is dan als je... Je hebt daar heel veel video's natuurlijk ook voor jezelf gedaan. En je hebt voor de camera... je hebt jezelf niet voor de camera gezet, maar achter de microfoon. Je hebt je pintje dabei gehad en je hebt daarbij gesmoord. En al dat, dat is allemaal geen probleem. Dat mocht je allemaal gerust doen. Maar dat probleem dat ik daarmee heb is... Als je dat doet, als je je zo aan die drugs overlaat... Dan gaat de Heilige Geest niet meer door je werken. En ik vond dat heel spijtig, want ik dacht dat jij iemand bent die dat ook zeer apprecieert. En nu, de laatste weken, maakte je af en toe video's, zo en zo lang al gestopt met koffie drinken, bier drinken, sigaretten roken en ook met blowen. En dat vind ik heel goed, want ineens, je stem is anders, je bent veel serieuzer als anders. Op een serieuze manier, ik bedoel op een positieve manier. Je komt veel beter over en ik apprecieer dat ten zeerste. En als je dan dit video deed over Maarten Luther, dacht ik van, dan moeten we nog een keer iets samen gaan doen. Want ik doe in feite veel te weinig met jou samen, wat ik spijtig vind, want ik apprecieer je. Dankjewel. Anders had ik het in het verleden niet gedaan. En ik apprecieer het nog veel meer dat je nu van al deze dingen afstand neemt. Den punt is, ik zelf ben ook gestopt met roken en ik weet dat het soms moeilijk is. Maar ik kan je één ding zeggen. Zonder Jezus had ik het nooit niet vermocht. En zonder Jezus zul ook jij daar niet in slagen. Maar als je vanuit je hart naar hem bidt en hem vraagt je van die zonde af te helpen en je wilt het echt en je gelooft in hem en je accepteert hem, dan gaat hem dat ook doen. Dan gaat hem je helpen. Dan is dat absoluut geen probleem. En dat geldt niet alleen voor jou. Dat geldt voor iedereen die dit hier beluistert. Amen. Ik kan er alleen maar mee inhaken. Ik heb ook gebeden. Ik bid, ik ben niet echt zo'n bidfanaat, maar ik heb gebeden. Om kracht, om mij te helpen, vooral door die eerste periode heen. Ja. En daar is zeer dankbaar voor. In Engels staat geschreven in de Bijbel, the prayer of a righteous man availeth much. They live much? Availeth. Dus het gebed van een oprechte man kan veel bereiken. Oh, oké. Okay. Ongeveer is dat vertaald. Ja. Availeth much. Ja. Avail van available, availeth much. Ja. The prayer of a righteous man availeth much. Ja. Ik weet nooit niet exact het boek, het kapitel of de vers. Ik weet heel veel citaten uit de Bijbel en als ik dan zo aan het spreken ben en ik zal weten waar dat vandaan komt, is dat heel simpel. Dan doe ik eens een keer mijn internet open. Ik heb hier bijvoorbeeld Firefox. En dan heb ik, ofwel doe ik het gewoon via de search engine. Ja, dat is momenteel ben ik daar opgegaan op DuckDuckGo. En dan zeg ik hier bijvoorbeeld, the prayer of a righteous man availeth much. Bijbel. En dan komt dat internet gelukkig direct met die vers op. James 5:16. Ja, dan gaan we eens een keer gaan kijken. Is dat zo? Dan gaan we een keer in de King James gaan zien. James, dat is in het Nieuwe Testament. Als nu dat hier ook nog een keer zou werken, zal dat natuurlijk heel fijn zijn. Maar ja, dat hangt altijd een beetje. James 5 en wat hebben ze gezegd? 5:16. James 5:16. En daar zien we, confess your faults to one another and pray for one another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Ja.
Exact. Ja? En als je dat dan dus een keer in Vlaams wilt gaan lezen, dan gaan we naar de Statenvertaling. En dan moeten we naar het Nieuwe Testament. En dan gaan we naar, wat was James? Dat is Jacobus, ne? Ja. En dan gaan we naar Jacobus 5 en vers 16. En dan lezen we in Nederlands, beleid elkander de misdaden en bid voor elkander, opdat jij gezond wordt in krachtig gebed des rechtwaardigen vermag veel. Ja, vermag, ja, prachtig, ne? Mooi Nederlands. Ja. Ja, dus die Statenvertaling is schoon Nederlands. Echt, ik ben ja zelf geen Nederlandstalige native speaker, zoals je weet natuurlijk. Mm-hmm. Maar ik vind het Nederlands dat in deze Bijbel gebruikt is gewoon schitterend. Ik lees dat heel, heel graag. Ja. Het is zo veel beter zo'n oude Bijbel te lezen als zo'n moderne Bijbel. Mm-hmm. Ik heb datzelfde met de Engels, met de Koning James. Ik hou van de Koning James, maar... niet van al die andere Bijbels, eerlijk gesagt. Dus die Uitdrukweise, die je in de Koning James hebt, is ganz anders als die je in die andere hebt. Dus ja. In die moderne Bijbels. Dus ik heb liever een beetje so gesagt archaische Uitdrücke damit bei. Mhm. Maar ik vind dat eigenlijk niet archaisch, ik vind dat gewoon schoon. Veel Worten hatten in het verleden een heel mooie Betekenis, en die dann vandaag de dag gewoon, hoe moet ik dat zeggen? Die hebben vandaag de dag een heel andere betekenis gekregen. Ze worden door het slijk gehaald, kun je zeggen. Ja. Denk maar bijvoorbeeld in Engels aan het woord gay. Ja? Mm-hmm, mm-hmm. Ik weet niet of dat jij... Kende jij die televisieserie The Flintstones? Ja, ja. Die is uit de jaren 50, dacht ik, hè? Origineel, hè? Er was zo vroeg al? Ik dacht toch 50 of 60. Ja, in ieder geval jaren 60, want dan heb ik het gezien. Wat zingen ze in dat lied in het begin... And have a gay old time. Ja, inderdaad. Ja, wat denk je wat gay daar bedoelt? Laat ons een homoseksuele tijd hebben? Nee. Maar een schone tijd. Gay is een woord voor een schoonheid. Overigens komt het woord ook in de Bijbel voor. Hè? Oh. Zal je dan een keer laten zien. Dat is een heel schone verwoording. Hier ist eine Suchmaschine vor der Bibel, vor der King James natürlich. Und da lesen wir auch in James, ach Kekis, zurück Jakobus. Ja. And ye have respect to him that weareth the gay clothing, and ja. Say unto him, sit thou there in a good place, and say to the poor, stand thou there, or sit here under my footstool. Hier gaat het niet om iemand die een homoseksuele kleding aandoet, die zich dus gelijk dress, gelijk een transseksueel of iets dergelijks. Ah, ja. Hier gaat het over iemand die schone kleren heeft. Ja. Ja? We gaan dat eens een keer in de Statenvertaling bekijken. Wat is dat hier? James 2, ja? Ja. Laten we een keer zien. James 4, nee, 3, nee, 2 moeten we hebben. Je hebt ook die snel kiezen. En dan vers 3, en dan staat er hier, en jij zoudt aanzien den jene die de sierlijke kleding draagt, en tot hem zeggen, zit jij hier op een eerlijke plaats, en zoudt zeggen tot de arme, staat jij daar, of zit jij hier onder mijn voetbank. Waar gaat het over? Omdat wij altijd mensen naar hun uiterlijk beoordelen. Ja. En als iemand dus binnenkomt en die heeft zogezegd schone kleren aan, vandaag de dag zal ze zeggen van maatkledij of merkkledij. Ja, je weet wel zo van die, weet ik veel, al deze merken. Ja. Hoe noemde dat? Ja, wat je net zei. Maatkleding. Merkkledij, ja. Is dat geen ander woord voor? Ik weet het niet. Ja. In elk geval, die mensen, daar heb je altijd zo direct respect voor. Oh ja, hey, kom, ga maar hier zitten. Jij krijgt een goede plaats. Hè? Want kijk eens hoe schoon dat is. Ja. En daar gaat het hier in Jacobus 2 over. Hè? Ja, ze zeggen in het Nederlands ook, kleren maken de man. Ja, dat zeggen ze in Duits ook. Ja. En ik heb in zo'n tijd ook geleefd, hoor. Dat ik ging bij de Society Shop. Eens per jaar kocht ik voor 2.000-3.000 gulden aan kleding. Want je moest er indrukwekkend uitzien. Ja. En we hadden dan concurrenten. En die kwamen gewoon op hun gymschoentjes en in een spijkerbroek en een sloppertrui. En dan wonnen wij, omdat onze indruk bij het binnenkomen bij zo'n klant, ja, dat was, zeg maar, overweldigend. Dus een straalje naar rijkdom uit. You never get a second chance to make a first impression. Huh? Exact, ja. En dat is natuurlijk holle vaten. Maar ja, het leverde opdrachten op. En dan die 2000 euro, 3000 euro bij de Society Shop. Dat is zo'n dure winkel hier in Arnhem. Dat kon er makkelijk uit. Dat verdiende zich terug.
Maar inmiddels niet meer hoor, ik ben op een dag ermee gestopt. En toen kwam ik bij zo'n dure account en die keek naar mij en die dacht, wat is er nou aan de hand? En ik had het gewoon in een spijkerbroek aan en wel alles netjes schoon. Maar geen stropdas meer en geen cashmere jasje en alles. En ik was daar voor het werk en die directeur die kon mij moeilijk wegsturen, want hij had mij nodig. Toen denk ik, ja, zo gaan we weer zaken doen. Toen ben ik ermee gestopt. Ik heb al mijn stropdassen ook weggegooid in die dagen. Nou, ik heb de mijne nog. En de kravatten. Ik heb in mijn kast nog heel veel stropdassen en nog pakken hangen van vroeger, maar ik doe die niet meer aan. Ik pas er ook niet meer in waarschijnlijk. Ja, maar je weet maar nooit niet voor wat je dan nog nodig hebt, hè? Ja, ik maar heb in elk geval, in elk geval, laat ons toch eens eventjes een keer James hier lezen, want dat is eigenlijk een heel schoon klein kapitel met maar 26 versen, maar zeker het begin is interessant. Mijn broeders, heb niet het geloof van onze Heeren Jezus Christus, den Heere der Heerlijkheit, met aanneming des Persoons, ja? Op een andere plaats in de Bijbel staat ja geschreven dat God is no respecter of persons. Ne? Mm-hmm. God respecteert niet de persoon. Want zo in uw vergadering kwam een man met een gouden ring aan den vinger, in een sierlijke kleding, en er kwam ook een arm man met een slechte kleding. Mm-hmm. En dan, wat we al eens gelezen hebben, en jij zou aanzien de jene die de sierlijke kleding draagt en tot hem zeggen, zit jij hier op een eerlijke plaats? En zou zeggen tot een arme, sta jij daar, of zit hier onder mijn voetbank. Ja. Heb jij dan niet in uzelf een onderscheid gemaakt en zijt rechters geworden van kwade overleggingen? Voor de rest wil ik het nu niet verder lezen, maar dat is maar een keer een idee om de mensen te geven. Al in de Bijbel staat erin, don't judge a book by its cover. Ja. Ja? En dat achter een mens waarschijnlijk meer steekt als alleen maar die kledij die hij draagt. Mm-hmm. En ook in dingen die hij misschien eerstelijk zegt. Dus dit van you never get a second chance to make a first impression is wel aan de ene kant juist. Aan de andere kant zouden wel iedereen een tweede kans moeten geven, omdat iedereen heeft een tweede kans verdiend. En misschien heb jij gewoon de eerste keer niet goed verstaan. Ja. Ja, want als je niet op dezelfde level staat, dan verstaan die een ander, dan praten aan elkaar voorbij, hè? Ja. Heb je het dus, gelijk. Ja, dat wou ik alleen eventjes een keer kwijt. En dus, ja, met de prayer of a righteous man availeth much, ne? Wat ik daar gezegd had, als je daarvoor bidt, dan zal God daar ook voor zorgen. Maar je moet natuurlijk niet naar God gaan bidden en dan terug in de wereld gaan en partyen en dit en dat doen en zeggen van, oh, die zal me wel helpen, ik moet dan niet christelijk gaan leven, ik heb nu gebeden, nu komt dat allemaal goed. Ja. Nee, dat bestaat niet. Ik heb daar vandaag, dus zo werkt de Heilige Geest, Perry. Ik heb al sinds weken, als het niet maanden is, en op de stick van mijn moeder, waar ik altijd mijn video zet, dat ze mijn werk kan gaan horen, want die bekijkt dat dan op de televisie, heb ik een video opgezet dat noemde die verbodene predigt. Ja, de verboden predigt. En juist deze middag hadden we wat tijd. En ik heb gezegd, van, laat ons dat nog eens kijken. Oh ja, ik weet niet. Ik zeg, ja, het is niet van mij. Ja, ik weet niet. Ja. Laat ons dat kijken. Oké, na 5 minuten was mijn moeder verkocht. Hè. Ah. Zo schitterend was dat ding. Hè. En oké, daar zijn ook kleine foutjes in. Dat zeg ik direct daarmee bij. Dat is niet perfect, de video. Die persoon die dat video gemaakt heeft is niet perfect. Die kanaal is niet perfect. Verre van. Maar daar zijn dingen, en dat is de overweldigende part die in de video gezegd wordt, die absoluut de moeite waard is daarvoor. Dat is een tweede video van Nemi, die trekt op niks. Dus daarom dat ik zeg van, pas op met die kanaal, want die spreekt hier van de rapture, de ontrukking. Dat is totaal verkeerde leer. Maar deze hier, die verbotene Predigt, was viele Kirchen nicht hören wollen. Dus, packt die dann eigentlich hier noch? Oh, meine Güte nochmal. Okay. Aber ist er hier mit die Computer van daar, hè? Ach, ja. Ist er nu so moeilijk? Nou, hij staat natuurlijk wel van alles te doen, want ik zit mee te kijken. Dus, maar dan nog. Dan mocht er nog eens een keer hierop gaan klikken en dan mag er nog een keer open gaan hier. Ja, ik denk dat jouw Predigt. Ik denk dat het niet aan je computer ligt, maar aan je internet. Nee, dat ligt aan mijn computer. Die hebben ze mij als nieuw verkocht en die toestellen zijn in feite allemaal al jaren oud. Dus, zo, hier. Ja, ik heb niet gezegd fullscreen, alles kan. Ja. Jongens.
Zo marcheert dat. Dus dat is in deze hier. De verboden predikt wat vele kerken niet willen horen. Van The Vision. Ja? 16.000 en een bikke keer aangekeken. Ik heb daar zelfs niet op gecommentarieerd. Maar dat is een heel, heel schone video. Dat die mensen eens een keer op de juiste plaats zet. Die zo gezegd van zichzelf zeggen dat ze christenen zijn. En ik noem ze de garagechristen. Weet je, omdat dat mensen zijn die denken door in een garage te staan worden ze gelijk een auto. Van, die denken van als ze in de kerk gaan dan worden ze een christen. Precies. Erg leuk. Ja. Leuke vergelijking. Zou je me deze URL even via Skype kunnen sturen? Ah, ja, dan natuurlijk. Zet ik hem eronder deze uitzending. Dan, Ja, dat kun je zeker doen. Wacht. In Skype en dan open gesprek. En hier. Bang. Ik heb het binnen. Geen probleem. Ja. Dat kun je dan doen, kun je dat bij die video doen. Dat is echt een schone, ik heb die beluisterd, dat is 35 minuten, maar de moeite. Ja. Daar is één part aan mij bij, waarom zegt van, ja, ik ging dan bidden in mijn klein kamertje en ik heb een kruis aan de muur. Daar dacht ik al van, jong, nee. En ik zag een licht, ik zeg, ja, oké. Ja. Maar ja, goed. Zoals ik zeg, daar zijn een paar dingen in, daar ben ik helemaal niet mee akkoord, maar over het algemeen is dat... Laat ons maar zeggen, van die 35 minuten 47 seconden is het 33 minuten een schitterende video. Dat is dus een overweldigende tijd. Hè? Ja, ja. Oké. Okay. Let's have a gay old time. Ja. Zoals ze bij de Flintstones al zeiden. Nee, maar daar wilde ik dus eens een keer gaan kwijt. Daar, als je daarvoor bidt, als je in Jezus bent en Jezus is in jou en je bidt daar ernstig voor, serieus voor, je wilt het van je hart en je bidt vanuit je hart daarnaartoe, dan gaat hij u ook daarmee helpen. Ik ben ondertussen 2,5 jaar van de sigaretten af, ik heb 35 jaar gerookt. Mm-hmm. Ik heb ook wiet gerookt, belangen niet zoveel als jij, mm-hmm. maar dat heeft andere reden. Maar ook met drinken, ook al ben ik wijnhandelaar, mm-hmm. ik heb in dit ganze jaar, we zijn nu mei, ik heb dit ganze jaar misschien 3 flessen wijn gedronken. Oké. Okay. Dat is niet veel, hè, voor iemand die wijnhandelaar is. Hè? Nee, nee, nee. En die vroeger elke dag 1,5 à 2 flessen dronk. Ja, precies. Ja, ja. Maar ja, niet over mij, over jou. We gingen een uitzending doen over iets van Martin Luther. Ja. Oké. Okay. Ik zal eens een keer deze grote beelden hier een beetje kleiner maken. En dan kunnen wij eens een keer naast elkaar dat zetten. En dan... zien de mensen altijd wie aan het praten ist, dann kann ich den ene bijvoorbeeld een keer groter maken als dan zover is. Mm-hmm. Sollte ich groter maken, want ik heb dat maat hier heb ik nog nodig, dus ik laat dat een keer zo. Voilà, nu zijn we 2 gewoontes aan het praten en als jij zegt van ik heb nog een of ander beeld nodig van Martin Luther, ik heb hier mijn library. Je ziet, dat zijn al die foto's en dat is niet om te zeggen van wow, kijk eens wat ik heb, maar dat zijn bijna 8 gigabyte, 15.000 beelden. Dus daar zit redelijk wat in, daar zullen we dan wel ons guarding aan vinden als jij over iets van Martin Luther of weet ik veel wat bezig bent. Ja, vertel het maar, waar wil je over vertellen? Want je was over de reformatie bezig te vertellen, hè? Ja, ik heb een intro gehad. Begonnen bij John Wycliffe en je hebt dan een beetje gesproken over Jan Hus. Ja. Over Jan Hus heb ik onlangs nogal heel veel gelezen in Romanisme en de Reformatie. Dat boek dat broeder Maximilian van Engels naar het Duits vertaald heeft. Wat nu ook compleet op archive.org voor Duitse lezers en anderen die Duits kunnen klaarstaat. Dat is een boek dat van 400 bladzijden het origineel. Dat Henry Gretten Guinness 1888 openbaar gemaakt heeft. En dat broeder Maximilian compleet naar het Duits vertaald heeft. En die eerste editie daarvan staat nu online. Mm-hmm. En kunt de gratis en voor niks downloaden en naast Engels nu ook in Duits compleet lezen. Okay. Ja. En okay. Daar hebben we het over gehad, over een bepaald stukje over Jan Hus. En daar heb ik ja nog een extra papier over Jan Hus daarmee bijgedaan van 15.000 bladzijden. Dus dat was een lange uitzending, heel interessant. Ja, en dat waren zo die protestanten voor Martin Luther in feite. Wist je trouwens dat Jan Hus gezegd heeft... je weet, die werd gedood op het concil van Constanz, hè? Nee, nee. In Duitsland. Nee, vertel maar. Dus dat was een Romeins katholiek kerkconcilie in 1415. Ja. En Jan Hus werd er naartoe uitgenodigd. Hem werd beloofd dat hij vrij geleid kreeg. Dus hij was ja min of meer zoals Martin Luther geëxcommuniceerd omwille van zijn werken daarvoor. Die heeft ja in Praag, in Tsjechië, geleerd. En was dus een vijand van de kerk, maar die heeft een vrijgeleide gekregen van zowel de keizer, Sigismund dacht ik was het in de tijd of zo, weet ik niet precies,
En van de paus in die tijd, maar dat was ook de tijd van de drie pausen, dat was een heel speciaal concilie, mm-hmm. waar je een keer aan de geschiedenis kan kijken. Maar zwart waar het op neerkomt is, hij is daar naartoe gegaan, omdat hem dus vrij geleide en veiligheid beloofd gekregen heeft om daar naartoe te gaan. Dan hebben ze hem daar vastgenomen, ze hebben hem in de proces gemaakt, ze hebben hem veroordeeld en ze hebben hem levendig verbrand. Ah, ja? Verschrikkelijk. En hij heeft gezegd, als hem op de staak, of hoe noemde dat? Naar de brandstapel. Naar de brandstapel, ja. Als hij op de brandstapel stond, heeft hij gezegd, vandaag ga jij deze gans gaan doden, want hus is Tsjechisch woord voor gans. Ja? Uh-huh. Vandaag ga jij deze gans gaan doden, maar in 100 jaar gaat een zwaan opstaan en die ga jij niet tot zwijgen kunnen brengen. Okay. 100 jaar nadat Jan Hus op die brandstapel werd vermoord, is Martin Luther opgestaan. Ja. En die hebben ze niet tot zwijgen kunnen brengen. Yes. Jeetje. Ah, dat was 415 dus. Ja, 1415. Sorry, 1415. Ah, ja. 100 jaar voor Martin Luther, 1517. En Tyndale was... Nee, zeg ik nou. Nee, Tyndale was later, toch? Nee, Tyndale was in die tijd van Martin Luther. Tyndale is gestorven 1536 in Vilvoorde, hier in België, bij Brussel. Mm-hmm. En je hebt nog John Wycliffe, en ja. Die is gestorven in begin van de, midden van de 15e eeuw, dus 1400 en. Ja, zo iets na Jan Hus, zeg maar. Nee, voor. Of voor Jan Hus nog. Jan Hus is, ja, ja, 1415. Die is voor Jan Hus. Jan Hus heeft veel van zijn werken gehaald van John Wycliffe. En John Wycliffe hebben ze dan vermoord in Engeland. En daar waren ze dan altijd niet content mee. En ze hebben dan 30 of 40 jaar nadat ze hem begraven hadden, hem terug opgegraven en dan die been erin uit zijn graf gehaald, klein gemalen en dat poeier in de River Swift verdeeld. Om te zorgen dat hij helemaal zeker wegkomt. Dat was gebeurd in de 15e eeuw. Dus John Wycliffe heeft geleefd 14e, 15e eeuw. En heel van die werken van Wycliffe heeft Jan Hus gebruikt in Praag. In zijn predikten. Jan Hus heeft overigens het op zich genomen toen, daarom was hem ook verdoemd van de Romeins-Katholieke Kerk, om dus te prediken in de taal van de gewone mens. Ja, normaal gezien mocht je in de kerk alleen maar Latijns prediken, ja, of de mis en alles was in Latijns. Hij heeft dat in Tsjechisch gedaan. Oké. Ja. Ja, ja. Dus de Romeins-Katholieke Kerk niet leuk. Nee. En dan zowel Wycliffe als Martin Luther als Jan Hus, dat waren dus medewerkers daarvoor van de Romeins-Katholieke Kerk. Ah ja, dat was geen andere kerk, hè? Nee, precies, maar dat waren dus priesters. Dus ze predikten allemaal dus. Ja. Ja. En ze zijn bij Gods genade eruit gekomen, hè? Openbaring 18, vers 4, hè? Kom eruit, mijn volk, dat je niet deel heeft aan haar zon en dat je niet ontvangt van haar plagen. Ja. Dat vond ik ook mooi. Ik heb geluisterd naar jouw uitzending die jij mij stuurde via Skype. Was dat eergisteren of zo? Mm-hmm. Dat jij het erover had dat de Bijbel het enige boek is waarin gesproken wordt over Babylon. Ja. En daarmee, en daarmee is het dan het woord van God, zei jij erachteraan. Dat vond ik een terechte opmerking. Ja, den punt is, ja, je kunt een boek lezen gelijk van Alexander Hislop, The Two Babylons, of in Duits van Babylon naar Rome. Dat geschreven is in 1853, wat een absoluut meesterwerk is en internationaal herkend daarover, om in feite de verbinding te leggen naar de wortels van de Romeins-Katholieke Kerk, dat die juist in Babylon zijn. En in zijn boek wordt even openbaar gemaakt dat alle religies die wij vandaag de dag hebben, alle zogenoemde geloofsrichtingen, is het nu Romeins-Katholiek, is het Moslim, dus Mohammedaans, is het Hindoeïsme, is het Boeddhisme, is het Taoïsme, speak and roll, al deze religies hebben allemaal één en dezelfde wortel, één en dezelfde bron waaruit dat ze ontstaan zijn, oorspronkelijk. Mm-hmm. En daar hebben ze zich gedifferentieerd, maar hun wortel is dezelfde. En Alexander Hislop trekt in zijn boek na, en ik lees momenteel dat boek van Ralph Woodrow, in Duits ben ik begonnen, Babylon, Mysterie en Religion, wat een eenvoudigere omgang met hetzelfde onderwerp is. Mm-hmm. Alexander Hislop heeft dus bewezen dat al deze religies ontstaan zijn in Babylon. Dat probleem is, als je wilt weten waar Babylon vandaan komt, heb je maar één referentie op deze aarde, dat u klaar, onmisverstandelijk en duidelijk dus zegt,
waar Babylon zelf vandaan komt. En dat is de Bijbel. Mm-hmm. En dus, alleen door het woord van God kun je echt tot de absolute waarheid komen. Ja. Anders zul je altijd maar naar delen van de waarheid komen, naar sporen daarvan, naar een fractie hier, een fractie daar, een stukje hier, een stukje daar. Maar met de Bijbel kom je echt tot aan de grond van de waarheid, tot de hele waarheid. Want de Bijbel is het woord van God. En in het begin was het woord, en het woord was God, en het woord was met God. Zo staat geschreven in Johannes Evangelium. Ja. En er werd niks gemaakt, alles werd voor hem gemaakt, en er is niets gemaakt wat gemaakt is op deze aarde, wat niet door hem is gemaakt. Dus alles is Jezus Christus. Mm-hmm. En als je hem uitsluit in je onderzoekingen, of in je, in je navorsingen, of in je studies, mm-hmm. dan ga je nooit tot de grond van de waarheid komen. Nee, precies. En vertel nog eens even, hoe liep het nou met Martin Luther verder af? Het zat allemaal in die film, die link staat hier ook onder. Ja, je hebt die film daar gepromoot van 2003 met Ralph Fiennes in de hoofdrol. Hè? Ja. Wat ik een schitterende film vond overigens. Ja. Daar is nog een heel... sorry. Daar is nog een andere heel goede film van Martin Luther. Die kende jij misschien nog niet. Ik zal je die eens een keer eventjes laten zien. Dat is een film van de DDR. Ja? Dus dat is Oost-Duitsland. Ja? Het toenmalige communistische of socialistische Oost-Duitsland. Moet ik eens zien wat hier gedaan is met al die beelden. Dat zal ik een keer zien. Nee, dat is niet wat ik nodig heb. Kan ik hier zien. Ik heb hier dat beeld ergens staan. Dit beeld hier is Ralph Fiennes. Ne? Dat is die film die jij bedoelde. Mm-hmm. Ne? Ja, klopt. Ja, en dan hebben we hier die andere film. Wacht, dit moet ik een keer gaan zien. Als je zoveel beelden hebt. Sommige zijn 3, 4, 5 keren erin, omdat er verschillende plaatsen zijn waar ik ze een keer nodig had. Dat kan dan een keer gebeuren, dat die dubbel zijn. Mm-hmm. Maar goed. Ja, Martin Luther King, die willen we niet hebben. Dat is controlled opposition. Dat lijkt me ook, ja. Ik kan zien, waar is dat? Waar is dat cover? Ik vind dat nu hier niet zo. Dat is een film uit de DDR. De Deutsche Demokratie. Dat is een film uit de DDR, ja, van 1983. Die is gemaakt dus voor de 500-jarige verjaardag van de geboorte van Martin Luther. Die is geboren 1483 en ze hebben die in 1983 eruit gebracht. Dat is een 5-delige DVD. Hier, dat is het beeld. Große Geschichten. Ja, grote verhalen. Ja. Vrij van het DDR-TV-archief, dus German Democratic Republic, GDR, of DDR, zoals het in Duits noemt. Ulrich Thein, das ist den Akteur, die spielt Martin Luther. Het mooie is dat hier op de vierde DVD die uitspraak is, en dat heb ik in geen andere Luther-film ooit gehoord. Hier komt de uitspraak voor. Der Papst ist der Antichrist. Ja. Das ist in geen andere Luther-Film ooit gezegd geweest, maar in deze serie wel. Dat is een heel schone. En natuurlijk dan ja, die andere die jij hebt daar, die film van 2004 of 2003, daar heb ik toen ook gezegd, die is dus gewoon schitterend om te zien. Natuurlijk is die ook niet foutenloos, perfect is die ook niet. Maar het is volgens mij toch een beetje door de bescherming van de hand van God dat die film vandaag de dag nog altijd beschikbaar is, want die is heel mooi verteld over Martin Luther. Mm-hmm. En ja, vertelt dus in feite waar hij vandaan komt. Hè. Hij is een mens die dus de kans gekregen heeft om te kunnen gaan studeren. En als je wilde studeren in de tijd, nou, de enige institutie die studiemogelijkheden aanbod, was de Romeins-Katholieke Kerk. Alle universiteiten, alles was door de Romeins-Katholieke Kerk opgericht. En hij is daar gaan studeren en heeft dan, omdat hem zo vertwijfeld, zo twijfelend aan zoeken was naar het woord van God, is hem dan een klooster bijgetreden, de Augustinenmonniken. En is daar bijgetreden en heeft dus echt gezocht naar de verlossing. Hij heeft gezegd van, ik ben een zondaar en ik heb hulp nodig en dit en dat en God praat toch met mij. En ja, uiteindelijk heeft hem dan, en dat is een heel mooi verhaal, dat lees je in dat boek Romanisme en de Reformatie, Romanism and the Reformation van Henry Regen Guinness, wat ik juist in Duits gelezen heb ook. Daar staat een heel mooi verhaal in van Daubigne, die dat boek geschreven heeft over the history of Protestantism, 6 of 7-bandig werk, volume werk dus, absoluut meesterwerk van Daubigne. En die heeft geschreven over het verhaal van Luther, en die heeft dat verhaal geschreven hoe dat Martin Luther aan de Bijbel kwam. Mm-hmm.
Oh, das ist echt so schön, um das zu lesen. Ne? Das ist so Aha. mooi. Das ist so poetisch und mooi geschrieben, das hele Verhaal. Ich weiß nur nie, ob das ich das so mal eben just kann Neuzüge hier. Das soll ich nie so gemakkelijk finden, wahrscheinlich. Was gewillt, kann ich ja altijd ist nicht hier nachkijken eben. Kann ich das müssen eben vorlesen, weil das habe ich die Kijkerer sicher noch nie gehört. Aber das ist natürlich wel in Deutsch. Ne? Ja, nee, maar dat probeer het maar. Okay, dann gaan we eens een keer gaan zoeken. Moeten we eens een keer naar de folder gaan waar dat boek in is. PDF-Bücher, RNR. Dan kunnen we waarschijnlijk best het complete boek gaan pakken. Dit is dus het hele boek in Duits. Romanismus und die Reformation aus prophetischer Sicht, in die deutsche Sprache übersetzt von Maximilian Oliver Geisbauer, Bruder Jörg, das an May geweiht, Joggle 66 und seinem Beitrag gewidmet in 2018. Dann Okay. ist eine Kersuche. Luther, noch nicht gesehen, war das allemal in Status. Da mussten wir wel ein bisschen verder gaan. Dit is een Dus. hoop werk geweest. Oh, ja, Om dat te absoluut. vertalen bedoel ik even dan, hè? Netjes gedaan ook het schuinschrift erin. Ja, dat boek is dus schitterend vertaald, hè? Absoluut schitterend. Hè? Dat is dus ongelooflijk. Ik kan zien waarom dat allemaal ligt. Een oude kopie van. Oh, ik kan zien hier, Daubigny's History of the Reformation. Hier is dat. Maar ja, er zijn verschillende quotes uit. Dus, Oh, ik kan zien, want dat was. Ja, neem je tijd. We hebben geen haast. Nee. Moeten mensen ook leren dat dingen kosten tijd. Je krijgt tegenwoordig via tv is alles in 13 seconden is er een boodschap. En dan krijg je weer wat nieuws. Maar dat Deze is is niet ook een echt. heel mooi stukje hier van Henry Grettenguinness. Dat is dus the Masterpiece of Satan, noemt het hier. Ja. En daar komt dit stukje hierin voor. Steh auf, o Luther. Rufe die babylonische Gefangenschaft der Kirche aus, verbrenne die päpstliche Bulle, erwecke Deutschland. Aber du sollst deinen Gegner haben. Satan wird seinen Loyola hervorbringen und Loyola seine Jesuiten. Subtil, gelehrt, heilig in Gewand und Namen, vielseitig in Form, unendlich in der Verkleidung, unzählbar. Wissenschaftler, Lehrer, Theologen, Vertraute von Fürsten, Politiker, Rhetoriker, Kasuisten, scharfe, skrupellose, zweischneidige Instrumente, Männer, die in jeden Bereich und jedes Unternehmen passen. Sie werden gegen die Kirche der Reformation schwärmen, ein jeder weise in der Weisheit und stark in der Kraft, die nicht von oben, sondern von unten kommt. Finde ich ein hier mooi Stückchen. Hör ja. Ja, gar nicht gesehen, ob das andere ist, nicht hier ärgers gar finden, aber es ist echt. Ich weiß nicht präzis, war das da das Problem. Und ihr könnt dann gemakkelijk overlesen, want das Buch ist, so als ihr seht, 219 Blattseiten. Hier, das ist. Als Martin Luther, damals etwa 20 Jahre alt, ne? Also, das ist hier das auch genommen aus Daubigny. Hier geht es über das kleine Buch. Ich beginne hier zu lesen, in Deutsch, das ist ja kein Problem. Ne? Aha, Okay? nee, gaan wir weiter. Und was ist das für ein kleines Buch oder Büchlein? Was kann es anderes sein? Ja, da geht es über Offenbarung Kapitel 10, ja, über das kleine Buch, das like Honig ist auf je Lippen, war bitter in je Berg. Was kann es anderes sein als die Bibel, diese gesegnete Gabe Gottes, sein eigenes Wort? Hier wird es der Kirche von neuem ein zweites Mal gegeben. Und in der Tat, so lange war die Bibel auf Latein begraben worden, so lange dem Volk vorenthalten worden, so lange durch die Traditionen der Menschen für ungültig erklärt worden, dass sie als neues Buch der Kirche von neuem gegeben werden musste, als sie sozusagen von den Reformern am Ende des Mittelalters wiederentdeckt, neu studiert und neu veröffentlicht wurde. Und mit gedruckter Marken am Makelige zu Ja, lesen. ja. Als Martin Luther, damals etwa 20 Jahre alt und Student an der Universität Erfurt, zunächst rein zufällig eine lateinische Bibel fand,
Da war er erstaunt. Zitat: Eines Tages öffnet er mehrere Bücher in der Bibliothek, eines nach dem anderen, um zu sehen, wer ihre Autoren waren. Einer der Bände, die er seinerzeit öffnet, zieht seine Aufmerksamkeit auf sich. So einen hat er noch nie gesehen. Er liest den Titel. Ha! Es ist eine Bibel! Ein seltenes Buch, damals vollkommen unbekannt. Ja, ich, ja. Sein Interesse ist stark erregt. Er ist vollkommen erstaunt, in diesem Band mehr als die Fragmente von Evangelien und Briefen zu finden, die die Kirche ausgewählt hat, um jeden Sabbattag in den Kirchen öffentlich gelesen zu werden. Bisher hatte Martin Luther geglaubt, dass diese das ganze Wort Gottes bildeten. Aber hier sind so viele Seiten, Kapitel und Bücher, von denen er keine Ahnung hatte. Ja. Sein Herz schlägt kräftig, als er diese göttlich inspirierte Schrift in der Hand hält, und er wendet alle Seiten mit Gefühlen um, die man nicht einmal beschreiben kann. Die erste Seite, auf die er seine Aufmerksamkeit richtet, erzählt ihm die Geschichte von Hannah und dem jungen Samuel. Er liest, und seine Seele ist erfüllt von einem überfließenden Glücksgefühl. Das Kind, das die Eltern Jehova für alle Tage seines Lebens übergeben, das Lied Hannas, in dem sie erklärt, dass der Herr die Armen aus dem Staub und die Bedürftigen aus dem Mist erhebt, dass er sie zu Fürsten macht. Der junge Samuel, der in Gegenwart des Herrn aufwächst. Die ganze Geschichte, das ganze Buch, das er entdeckt hat, lässt ihn in einer Weise fühlen, wie er nie zuvor gefühlt hat. Er kehrt nach Hause zurück. Sein Herz ist erfüllt. Oh, denkt er, würde es Gott gefallen, wenn er mir eines Tages ein solches Buch für mich selbst geben würde? Luther kannte weder Griechisch noch Hebräisch, denn es ist unwahrscheinlich, dass er diese Sprachen in den ersten 2 bis 3 Jahren seines Aufenthalts an der Universität bereits studierte. Die Bibel, die ihn so überglücklich gemacht hatte, war in Latein, einer Totensprache. Ja. Bald darauf, zu seinem Schatz in der Bibliothek zurückkehrend, liest er und liest erneut. Und in seinem Erstaunen und seiner Freude kehrt er zurück, um wieder zu lesen. Die ersten Strahlen einer neuen Wahrheit dämmerten ihm dann. Auf diese Weise hat Gott ihn in den Besitz seines Wortes gebracht. Er hat das Buch entdeckt, das er eines Tages seinen Landsleuten in jener bewundernswerten Übersetzung schenken sollte, in der Deutschland nun seit 3 Jahrhunderten, ja, das Buch ist geschrieben 1888, die Offenbarungen Gottes betrachtet. Es war vielleicht das erste Mal, dass seine Hand dieses kostbare Buch von dem Platz, den es in der Erfurter Bibliothek eingenommen hatte, wegnahm. Dieses Buch, das in den unbekannten Regalen einer obskuren Abteilung der Erfurter Bibliothek steht, sollte noch für ein ganzes Volk zum Buch des Lebens werden. Die Reformation war in dieser Bibel verborgen. Ja. Wel, wat ik ook mooi vind, dat, wat er ergens staat, dat de inhoud van de Bijbel is verborgen in het Latijn. Ja, precies. Dat hebben ze gedaan. Ja, ja, omdat ze hebben dus door de middeleeuwen heen, door de Dark Ages, als men noemt, dus de donkere tijdperk. Mm-hmm. Dat is ja donker niet omwille van dat de mensen geen kaars hadden om licht aan te steken. Maar dat is donker omwille van dat het woord van God, het licht van deze wereld, uit de wereld genomen was. Ja. En als de mensen dus naar de kerk gingen, en ze moesten naar de kerk gaan, want anders kwam de inquisitor aan de deur kloppen en zeggen van, wat was hier gisteren? Mm-hmm. Als ze naar de kerk gingen, dan werd in de kerk geleerd, niet uit de Bijbel, en in Latijns. Ja. En het gewone volk sprak geen Latijn. Dus je ging daar naartoe en je hebt in feite niks verstaan. Dat is gelijk, je zou in een kerk gaan en iemand daarvan voor spreekt Chinees. Dat verstaan je ook in bal. Nee, precies. En zo was dat dus toen in de tijd. En daardoor hebben die mensen, of is er altijd getracht geweest om de Bijbel te vertalen naar de taal van het gewone volk. Mm-hmm. En mensen die dat door de middeleeuwen deden, die hun Bijbel werd in beslag genomen en verbrand. En omdat de Bijbel al brandde, hebben ze de mensen direct mee verbrand. Ja, dat is wel zo makkelijk. Vooral mensen zoals de Albigensers en de Waldensers. Ja, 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 ja. En daar gaat dat boek dus, Romanisme en de Reformatie, helemaal door. Ik zeg, het is een schitterend boek, 219 bladzijden, dat is de eerste editie.
Het verschil met de tweede editie die nog uitkomt is, in de tweede editie zijn links daarin. Dus daar heb ik dan hier bijvoorbeeld dingen kleurrijk aangestreden. Heb bijvoorbeeld een link mee bijgedaan waar je bepaalde video's kunt bekijken of boeken kunt downloaden of documenten kunt downloaden. En daar is ook een aanhang bij waar al die andere documenten die wij daarbij gebruikt hebben, daar ook nog bij zijn. Zoals bijvoorbeeld, ik geef je een keer een idee. We hebben hier dus die Leichensynode van 897, Papst Formosus. Hier haben wir Unam Sanctam, die Bull von Papst Boniface VIII. Von 1302, war er in Sicht. Wir können da direkt das Nikkei wortwörtlich annehmen. Wir erklären, sagen und definieren nun aber, dass es für jedes menschliche Geschöpf unbedingt notwendig zum Heil ist, dem römischen Bischof unterworfen zu sein. Ja. Diese Papiere, gelegt dann auch hier in die verschiedenen Vortrachten, zijn er nog andere, hier zie je, er zijn ook nog allemaal bladzijden die daarbij horen. Al deze aanhangen worden dan in dat boek nog een keer bijgedaan. En dat is dan de tweede editie. Dus je kunt kiezen of dat je het gewone, laat maar zeggen, naakte of blanke boek wilt downloaden. Mm-hmm. Of dat je liever dat boek wilt hebben waar al die bijkomstige informatie meer bij is. Die natuurlijk ook mensen in 2019 en verdere jaren zou moeten kunnen helpen om dus meer informatie te krijgen. Uit een boek dat geschreven is 1888, dus 131 jaar geleden, maar dat brandactueel is. En dat staat op archive.com ook? Ja, dat staat in mijn archive. Ik heb me nooit verdiept in dat archive.com, maar daar heb je dus, daar kan je je eigen archief. Ja, ik heb daar een eigen account open gedaan en ik heb daar bepaalde dingen al opgeladen. Ik zal het een keer doorsturen hier op Skype, dan kunnen we dat zien. Dan kan ik dat ook via hier eens een keer open doen, dan kunnen die mensen dat ook direct zien. Dus dat is mijn account op archive.org, wat hier nu open gaat, dat is mijn bibliotheek. Dat laatste wat ik omhoog geladen heb, is nu het nieuwe boek dat ik lees hier. Die Römische Kirche, Mysterie en Religion aus Babylon van Ralph Wuttrow van 1966. En hier heb je Romanismus en die Reformation. Dus dat is hier dat boek. Als je hierop klikt, dan ga je direct naar de site naartoe. En dan heb je hier dat boek. Dan kun je hier daarin bladeren, als je dat wilt. Bepaalde bladzijden open doen of wat. En je kunt dat hier downloaden als fulltext, als Kindle-boek, als PDF. Jeetje. En zover, hier heb je een beschrijving dan mee bij waarover dat gaat. Dat is allemaal erin geschreven. Plus een link naar de video-afspeellijst, waar tot nu toe 24 video's opgeladen zijn. Dat hele boek heeft 35 lezingen. Het is uitgelezen, maar ze zijn nog niet allemaal opgeladen of hooggeladen op YouTube. Dat komt nog, want de eerste 24 delen staan er al op. Dus als je hierop klikt, dan ga je automatisch verwezen worden naar die speellijst. Mm-hmm. Dan zie je hier al die verschillende lezingen die ik gedaan heb. 35 in totaal. Van dat boek, dat begint hier helemaal onderaan. Dus uitnodiging tot interactieve boeklezing, omdat ik dat gedaan heb op Skype, waar mensen daar bij de groep mee bij waren en dus live geluisterd hebben. Dan heb ik een kleine trailer gemaakt van een minuut 14 en dan begint het hier met de eerste lezing. En ik heb die lezingen ook in verschillende titels gegeven, allemaal dezelfde titel, Romanisme en de Reformatie uit profetische zicht, voorgedragen aan de Duitse christen. En dan gewoon de nummer 1 tot en met op dit ogenblik 24, dat is de laatste. En over het algemeen zijn ze allemaal ongeveer 1 uur. Deze hier is een klein beetje korter, omdat ik daar een deel afgesloten heb. Dan moest ik iets korter maken, dat is maar 41 minuten. Maar voor de rest zie je, zijn ze allemaal, ja oké, 47 minuten, 41 minuten. Maar voor de rest is allemaal 1 uur, 1 uur, 1 uur, 1 uur. Een beetje over, een beetje onder. Dit is Jokler 66. Waar we nu naar kijken. Maar je hebt ook Jokler's War on Disinfo, toch? Ja. Ja, ik heb 4 kanalen. Oké. Okay, in totaal. Ik heb 4 kanalen. Ik heb. Ik zal je ze eventjes laten zien als je dat wilt. Dan gaan we dan deze hebben. En dan gaan we dan deze hebben. Dus ik heb Jokler's War on Disinfo. Die was oorspronkelijk gemaakt als mijn tweede kanaal. Ik zal eerst een keer de eerste kanaal tonen. Dan gaan we een keer de volgorde af. Dan ga ik dat eens een keer uitleggen. Dus mijn hoofdkanaal, mijn eerste kanaal die ik opgericht heb ooit op YouTube, is dan deze, Joggler66. Ja, die heb ik al heel lang in de... Daar heb jij die links overal in staan. Ja, hier heb ik dus alle 3 talen, Duitse, Engelse en Nederlandstalige video's zijn hier openbaar gemaakt.
Het laatste video is nu gisteren namiddag omhoog geladen. Keeping it real, scratching the surface of the historic Bible Church. Dat is een uitzending die ik gedaan heb met Brett Norman en Daryl Eberhardt. Oh, leuk. Dat is dus mijn hoofdkanaal. Oké? Dat is deze Juggler 66. Ja. Dan heb je den tweede kanaal die ik er toen bijgemaakt heb. En dat is dan deze hier. Dat is Jugglers War on Disinfo. Daar zijn ondertussen ook al, ik weet niet, rond 600 video's op openbaar gemaakt. Momenteel is dit hier de lezing, dat laatste hier, dat is een lezing van dat boek van Griesinger over de Jesuiten. Dat is deel 60 of zoiets ongeveer. Hier, daar gaat het over de Gunpowder Plot, ja, ja. de pulversamenswering in Engeland in 1605. Dat is een klein video dat ik gedaan heb, glaube ich, dat is een lezing van Hebräer Kapitel 10. Mit Gott und den Faschisten ist ein Buch, das ich gelesen habe, auf einem anderen Kanal noch, von Karl-Heinz Deschner, Mit Gott und den Faschisten. Schritteren Buch, Who Men in Slachter von Menschenwort. Heel angreifend, darum ist es auch fast 18 Jahre, dass ich da angreife, weil das ist grüelig, was da gesagt wurde. Ich kann das auch nicht andoen, aber die Wahrheit ist grüelig. Ja. Dus je hebt hier die heb ik ook beluisterd, dat is verschrikkelijk. Ah ja. Dat en nog even terug naar de eerste over de pulververschwörung. Op zijn Nederlands is dat de buskruidsamenswering. Ja, hier, dat is hier het tweede deel. Dus je hebt het eerste deel daarvan en hier is het tweede deel. Dus dat is 1 uur en 1 minuut en 1 uur en 30 minuten. Dus 2,5 uur. Die ga ik nog even. Jij hebt zo'n vrolijke, tussen aanhalingstekens, discussie gehad met die Anonymous. Ja. Dat masker gebruikte van Guy Fawkes. Ja. En daar viel het kwartje niet helemaal. En ik zal het stokje overnemen. Ik ga de link naar een van deze twee. Ga ik weer even aan hem doorsturen. Zodat die man tenminste weet waarom. Wat de discussie is. Die mens is een ignorant. Ja, die gebruikt een naam en een masker van iets waar hem helemaal geen flauw idee waarover dat gaat. Nee. Hij heeft een latere antwoord geschreven. Natuurlijk weet hij wie Guy Fawkes is. Dat was een Engelse militair. Ja, maar jong, je hebt geen flauw idee. Guy Fawkes had 10 tenen. Ja. Ja? Was het een jezuïet? Okay. Ja, maar hij weet niet wat een jezuïet is ook niet. Hè? Dus ik heb gewoon gezegd, ik ga daar niet meer op antwoorden. Ik maak daar geen woord meer aan. Ik ben het stel ik eens aan beu om altijd maar in dove oren te brullen. Ja. Ja, als mensen willen horen, dan brul ik zo hard als ik kan. Maar als ze niet willen horen, dan ga ik verder. Ik heb daar geen goesting meer in. Nee, dat kan me ook voorstellen. Maar nee, daar heb je helemaal gelijk in. Maar ik zal hem wel even. Ik neem het wel even van je over, dat stokje van de estafette. En je kunt hem deze geven, of we hebben dat ook openbaar gemaakt in Code Word Babylon. Hè? Dat is deze lezing hier. Die zie je hier. Cold War Babylon, 666 Danger in the Vatican and the Sons of Loyola and Their Plans for World Domination. Dat is een schitterend boek van P.D. Stewart van 2006. Daar zijn momenteel 22 video's van opgeladen. We hebben dat ganze boek uitgelezen al bijna een jaar geleden ondertussen. Ik denk dat was tot september verleden jaar of zo. En daar moeten, we hebben ze niet geteld, ergens tussen 80 en 90 uitzendingen zijn van telkens een uur. Zo, zeg. En daar zijn er nog maar 22 op mijn kanaal opgeladen nu. En hier heb je ook over de Gunpowder Plot hebben we ook gesproken. Dat was een beetje vroeger hier, dacht ik bij. Oké, die ga ik wel even, die zoek ik zelf wel even op. Ja, die staat op mijn hoofdkanaal, daar kun je gemakkelijk vinden. Hier is de playlist. Waarom heet het eigenlijk Bar-Billon? Dat begint in feite, dat begint met de Moneta Secreta, The Secret Instructions of the Jesuits. En dan heb je hier Confessions and Trial of Henry Garnett. Ja, dat was de. En hier heb je Part 7, Gunpowder Plot Part 2, Gunpowder Plot Part 1. Dus ja. Gunpowder Plot 1, 2, The Trial of Henry Garnett 1 en 2, dat zijn vier video's die allemaal gaan. En zoals je kunt zien, 57, 1 uur 4, 54 en 1 uur 13. Dus dik 4 uur tijd. Die zich alleen met de Gunpowder Plot en alles wat erachter steekt bezighouden. Ja. Ja? 4 uren, dat is dus echt intensief. Hè? Ja? Ja, goed, dat mag ook wel een keer. Iedereen zit maar naar Netflix te kijken en dat duurt ook uren en uren. Hè? Ja, maar goed, dat moeten zij weten als ze de tijd zoiets willen verspillen. Dat kan men natuurlijk niet aan doen. Dus ja. Deze is dus mijn hoofdkanaal. Dan heb je hier dus
Jugglers Want is Info, mijn tweede kanaal, waar dus onder andere ik ook dat boek gelezen heb. Ik heb het nog niet af, of ik het ooit afmaak, weet ik niet. History of the Inquisition van Philip van Limborch, een boek dat dus van een Nederlander geschreven is, 1692, en Engels vertaald is in 1731. Een stuk of 40 afleveringen heb ik er hierop staan. Maar dat wordt van niemand niet bekeken, dus ik weet niet of dat ik dat boek echt nog ga doorvolgen. Want ik lees een ander Inquisitieboek op mijn hoofdkanaal. En dat zie je hier. Dat is Geschichte der Inquisition im Mittelalter van Henry Charles Lear. Dat zijn drie boeken van 1800 bladzijden. En ik ben hier op seite 270 met 24 uitzendingen. En ik heb de eerste 8 hier omhoog geladen ondertussen. Dus er is ook nog een werk waar nog veel bij komt. Maar dus deze kanaal hier heeft zowel Duitse als Engelstalige video's. Hier met Inquisition Update. The Jesuits Derouting the Reformation. Dat was een werk dat ik in 2013 met Walt Stickel in de tijd gedaan heb. En dan heb ik nog een andere kanaal, die noemt Jörg Lissmann, dus naar mijn naam. En daar zijn uitsluitend Engelstalige video's op, daar is geen Engel, Duitsstalig of iets anders op. Daar komen nur Engelstalige video's op. En de eerste, vooral de meeste video's hiervan zijn van Tom Fress, want die kanaal was in feite volledig Tom Fress toegewijd. Inquisition Update, Romanism and the Reformation, Hour of the Truth meets Inquisition Update. Dat zijn allemaal video's alleen maar met Tom Fress. En dan heb ik hier een eigen lezing opgeladen, die ik met Bruder Brett Norman gedaan heb, Simon Peter versus Simon Magus, om te bepalen dat Petrus dus nooit in Rome was. Mhm. Dann eine neue Lesung, die wir begonnen sind, ein Buch von James Atkin Wiley von 1962, The Great Exodus, sehr viel uitkommt, war noch ein anderes Buch uitkommt, das nennt The Divine Program of the World's History von Albert Close, ein Buch von 1916, was wir momentan an lesen sein. Da sind wir auch bei 26 auf 27 Folgen, da kommt er auch allemal noch auf. Aber das ist allemal allein mal Engels. Und dann habe ich das noch ein Kanal over. Und ja, die soll ich eventjes laten sehen. Das ist ein neuer Kanal, die das allein deutschtalige Videos heeft. En dat is een tweede Juggler 66 kanaal. Hoe ik aan die geraakt ben, weet ik zelf nooit niet. Dat is dus in feite een kind van die eerste die je gezien hebt hier. Ja. Die we eerst besproken hebben, Juggler 66. En dan heb je hier de deze dus. En hier publiceer ik dus momenteel alleen maar Duitsstalige boeken. Dus ik heb hier een Bijbelstudie die ik doe met broeder Michael, die je ook kent. Mm-hmm. En broeder Victor. Wij maken een Bijbelstudie en wij studeren gewoon de Bijbel. En we hebben 11 video's nodig gehad om de eerste 5 kapitelen te doen. Dus we gaan de volgende keer in kapitel 6 beginnen, waar wij ja ook al met Michael geweest zijn, zoals je weet. Hier is de boeklezing van Met God und den Faschisten. Een boek van Karl-Heinz Deschner van 1965. Schitterend boek, heb ik 20 lezingen van gedaan. Die zijn allemaal gedaan, maar nog niet omhoog geladen, want die worden heel weinig bekeken, zoals je ziet. Mm. En dan natuurlijk de hele lezing van Herrscher des Bösen, ja, Rulers of Evil in Duits. Dat boek is, wordt nu compleet vertaald naar het Duits. Daar hebben we ondertussen 18 zendingen van al gedaan. Elke zondagavond lees ik daar 1 uur. En de eerste 9 delen zijn hier al omhoog geladen. Je ziet, die hebben een beetje minder. Hebben niet zoveel toeschouwers. In het begin was dat beter. Ik weet niet waarom, maar in ene keer krijg ik dus heel weinig toeschouwers nogmaals over mijn kanaal. Hier zie je 700, 600, 950. Dus dat was veel schoner. Zelfs boven de 1000, 1200, 1100. Dus die eerste video's zijn veel meer bekeken als nu de laatste. De afgelopen 4 weken is het een ramp. Ik krijg op geen enkel van mijn kanalen nog in Duitsland nog goed toeschouwers. Dan heb je hier de lezing van Hinter den Diktatoren, Achter de Diktatoren. Een boek dat een andere broeder in Christus, Victor, compleet uit het Engels vertaald heeft. Daar hebben we 45 lezingen gemaakt van die 12 kapitels. Ik heb 13 lezingen toen van het originele Engelse boek gedaan en 45 in Duits. Dus je kunt denken hoeveel daarover te spreken valt. Ja, en dat is dus wat op deze kanaal verschijnt. En hier heb ik ook een tägliches Seelenbrood gemaakt, dus een dagelijks brood voor de ziel. Mm-hmm. Dat is elke dag 1 Bijbelcitaat en daar dan iets over geschreven van Karl Olof Rosenius voor elke dag van het jaar. Dus als je hier naar die speellijst gaat, kun je elke dag 1 video gaan bekijken voor die dag. Dus gelijk vandaag voor 1 mei. Ja, kun je hier naar 1 mei gaan, want ik ga wachten tot dat hier geladen is natuurlijk. Mm-hmm. Of het direct is niet kan abonneren, maar je ziet hier 15 februari, daar ben ik mee begonnen, verleden jaar, 2018, 16, 17, 18 en zo verder en zo verder en zo gaat dat door, tot elke dag van het jaar
Oké, maar dat heb ik dan niet goed begrepen. Dit is dus op basis van een boek wat je hebt. Dat is op basis van een boek. Dat heb ik toegestuurd gekregen. Dat is Carl Olof Rosenius. En Carl Olof Rosenius was een Zweedse protestant. Kan je daar een keer iets over laten zien, Rosenius? Ik heb hier een website van hem. Mm-hmm. En dat is ook interessant omwille van dat er op die website zijn die täglichen Andachten, die dagelijkse Sermons, die zijn erop. Dus hier kun je lezen over wie Rosenius zelf was. Mm-hmm. Ja, dat is een beetje geschiedenis over hem. Mm-hmm. Die werd in 1816 in Nysätra bij Umeå in noordelijke Zweden geboren. En is dann in 1868, denke ich, ist er gestorben, das ist redelijk jung. Hier habt ihr die tägliche Andachten, das ist hier vor 1 Mai. Ja, genomen uit Jesaja 32, 17. Der Gerechtigkeit Frucht wird Friede sein. Und dann heeft er dann einen heel mooie Text over, die van Luther kommt. Rosenius heeft dat opgewerkt und opgeschreven. En dat heb ik dus elken Tag gelesen, ein Video zugemaakt. En dat könnt ihr hier terugfinden. Und so habt ihr hier vor elke Tag ein Video Brot vor Jesiel. Ja. Das tägliche Seelenbrot. Van dat begon dit verleden jaar dus op 15 februari. En dat eindigde dit jaar op 14 februari. Ja. Logischerweise, dan heb je het jaar door. Ja. Ja, ja. Dus als je dit jaar allemaal door wilt kijken, elke dag een video. Heb ik elke dag opgenomen en elke dag voor die desbetreffende dag opgeladen, hochgeladen. En dat is allemaal hierin. Dus, je ziet. Oei. Da ist ein heleboel Videos. Ne? Maar ja, het zou eigentlich nie over mij gaan, het zou over Martin Luther gaan. Vandaar onze zending, hè? Dacht ik. Ja, ik pas de titel wel aan van de uitzending. Daar is niet te veel van gekomen, Perry. Daarvoor mijn excuses. Maar ja, misschien was dat voor die mensen ook al eens een keer interessant. Maar goed, ik zou zeggen van ja, kijk, we kunnen ja gerust een beetje over een uur gaan. Nog een klein 15, 20 minuten. Je kunt ja een keer zeggen wat dat je eventueel nog wilt vragen over Martin Luther. Of wat je graag daarover wilde bespreken. Dus Martin Luther was in feite aangekondigd geweest door Jan Hus. Hè, die zei vandaag kun je deze gans gaan doden, maar in 100 jaar gaat een zwaan opstaan en die ga je niet het zwijgen opleggen. Ja. En dat is dan Martin Luther die eruit kwam, die dan in 1517 op 31 oktober Reformatiedag, dat heeft niks met Halloween te doen, mijn lieve toeschouwers. Halloween is iets helemaal anders. Ja. Dat is Satanus. Die dat de dag der doden of zo, hè? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Is ja ook een feestdag min of meer van de Romeins-Katholieke Kerk. En de Romeins-Katholieke Kerk is de kerk van de doden. Want ze bidt Satan aan, dat is de God van de doden, zoals Jezus Christus de God van de levenden is. Hè? Ja. Dat is een keuze die men ooit een keer moet gaan maken, wie men gaat volgen, wie men gaat aanbidden. Hè? Dus die heeft toen die 95 thesen aan de deur geslagen, omdat het Martin Luther echt niet kon uitstaan dat die Romeins-Katholieke Kerk haar geld verdient met het verkopen van zondebevrijding. Want dat is een aflas. Dat is een indulgence, zoals een aflaat. Ja, een indulgence, zoals in Engels zeggen. Dat je dus bij wijze voor begaande zonden, maar zelfs voor zonden die je in de toekomst zou begaan, een aflaat kon kopen, een vergeving kon kopen. Ja, als je geen geld hebt, dan werd je dus ook niet vergeven. Hè? Ja, er is een grappige verhaal van iemand die is naar de priester gegaan en die kocht dus een aflaat van een te begane zonde. Ja. En die zonde bleek dat hij de postkoets zou kapen waar al die aflaatgelden mee getransporteerd werden naar Rome. Ja. Dat stond de priester een beetje gek te kijken. Ja, en hij werd dus al op voorhand vergeven van die priester. Ja, en hij werd dus vrijgesproken door de rechtbank, door de seculiere rechtbank. Ja. Ja, Martin Luther heeft dus toen in feite een uiteenzetting gehad min of meer met Tetzel. Mhm. Johann Tetzel, was die Aflaathandler, die van Rome naar Duitsland ging en dan in Sachsen vooral, dus die streek waar Martin Luther gewoond heeft, en die daar dus rondging en aflaten verkocht heeft. We gaan eens een keer zien. Ablas, daar heb ik ook een beeld van. Dat is interessant om eens een keer te gaan zien. Daar is zelfs een aflasbrief van in den tijd zelf. Hier hebben we Tetzel. Ik ga dat direct groot maken. Ja, dat is Tetzel zelf, een inquisitor, een groot inquisitor. Mm-hmm. Hè? Van de Dominicanen. Hè? Die dus met heel deze entourage van dorp naar dorp ging en daar rondgetrokken is. En hier heb je die kist van voor. Oh ja. Die kist, ik moet een keer zien onder welke
titel ik dat allemaal bewaard heb. Met die aflaathandel. Ah ja, hier met Indulgence. Okay. Hier, dat is zo'n Kist. Dat is een originele Kist trouwens, zoals in het Luthermuseum van Dag te Dag nog altijd staat. Hier zie je, waar dat Geld in kan vallen. Mhm. En Johann Tetzel heeft toen die Spreuk geformt. Wenn die Münze in den Kasten klingt, die Seele in den Himmel springt. Ja, dus zo hebben ze dat die mensen verkocht. Hoe kan je het verzinnen, hè? Ja, en dan kijk je, dit hier is, dat is dus, hier, dat is zo'n aflaatbrief. In Duits en in Engels staat het hierop. In Vollmacht aller Heiligen und in Erbarmung gegen dich absolviere ich dich von allen Sünden und Missetaten und erlasse dir alle Strafen auf 10 Tage. Johann Tetzel. Ja. Dann bin ich auch, da hat das vor 10 Tagen was je freigestellt. Vor 10 Tagen was je freigestellt von aller Sünde, ja. Ja. Je hebt dus alle mogelijke misdaden mogen begaan of kunnen begaan. En je was daar niet voor. Ja, het was geen zonde meer. Die zonde was hier geladen. Hier, dat is nog een keer dezelfde, maar dan dus alleen in Duits zonder die Engelse titel daaronder. Ja. Hier ook heb je uit de 16e eeuw die verkoop van die aflaten. Gelijkheid ook in Rome was. Dat zie je ook in dat beeld van Martin Luther. Hij gaat daar die trap van Pilatus opstijgen, daar, hè? Op zijn knieën. En boven aangekomen gaat hij dan een aflaatbrief kopen toch voor zijn onkel die in het vagevuur zit, zo gezegd. Hè? Ja, die was overleden en die. Ja. En dan, dat is ook een puur katholiek verzinsel, hè? Dat het... Ja. Ja, dat is puur katholiek, dat is een heidens verzinsel, hè? Dat is dus ouder dan de Romeins-Katholieke kerk zelf, hè? Laat ons daar iets een keer eventjes over duidelijk zijn, hè? Het komt al uit Babylon, hè? Maar de Romeins-Katholieke kerk zegt van grace by indulgence, dus genade. Door aflaat. Ja. En die moet je gaan kopen. Dat is de Romeins-Katholieke kerk haar leugen. Ja. Je hebt er ook nog een beeld uit de 16e eeuw. Satan die aflaatbrieven hier verdeelt. Dat is hier, die aflaatbrieven. De Satan die dat verdeelt. Zo werd dat toen in de tijd daar voorgesteld. Dat is van... uit een Tsjechisch manuscript van 1490, dus eind van de 15e eeuw, is dat genomen hier. Ja, dit is dus een protest tegen die aflaten. Dat is een protest, ja. En modern ziet het dan zo uit. Carbon indulgences, Planet Earth Schwitz. Inderdaad, ja. Ja. Met onze Jesuitenpaus Franciscus den Eerste vandaag hier, hè. Ik heb even gereageerd, dat heb je misschien gehoord, maar hier in Gelderland heeft iemand van de VVD voorgesteld dat er 100.000 euro per inwoner van deze provincie de komende jaren op tafel gelegd moet worden om het klimaat te redden. 100.000 euro per inwoner. Mm-hmm. Baby's en boeventuig en alles meegerekend. Mm-hmm. Dus en waar gaan we dat geld vandaan halen? Dat druk je nog gewoon. Ja, maar dan zal het... ja. Heb je geld nodig? Ga naar de drukker. Ja, maar dat drukken we tegenwoordig niet zelf meer. Nee, dan moeten we vragen aan de Bank van de Internationale Settlements. BIS, ja. In Basel. De moederbank der banken. Ja, Basel, Zwitserland, ja. De bank van de moeder der kerken. De moeder der centraalbanken, met andere woorden. Ja, precies. Centraalbank van de centraalbank. En die heeft dan die rekening openstaan. En die Gelderlanders, ja, die kunnen dat zelf niet betalen. Maar dan kunnen hun kinderen en de kinderen van de kinderen en de kinderen van... misschien wel 7 generaties lang moeten ze gaan betalen voor het... Zolang gaat dat niet meer duren hier, Perry. Zolang gaat dat hier niet meer duren, zeg. Nee, wat zie jij dan voor de... Hoe gaat het lopen? Ja, ik ben nu geen profeet en ik kan geen tijden noemen, maar ik ben maar vrij je denkt zeker geen 7 generaties meer of zo. Ik ben heel zeker van dat tussen nu en de volgende 150 jaar Jezus Christus gaat eindelijk terugkomen. Oké. Ja, dus dat over de aflaathandel in feite. Ja. Ja, zo kwamen we erop. En inderdaad, dus die CO2-belasting, dat is eenzelfde vorm. Ze praten hier een probleem aan en dat kan je oplossen door te betalen. Mm. Dat is het waar het om gaat. Hey, ik vond het hartstikke informatief. Ik moet even een goede titel gaan verzinnen.
Maar dat doe ik zo dadelijk wel. We doen het samen of zo. Er komt in ieder geval Maarten Luther komt erin te staan en jouw naam. Een paar linkjes. Reclame voor mij maken, dat is Jezus Christus die voor die ik reclame maak. Dus ja. Maar jouw naam trekt ook. De bedoeling is dat het reclame is, dat we kijkeraars lokken in de naam van onze Heer. En jouw naam, die in het verleden leverde dat voor dat hele mini-kanaaltje wat ik heb, toch wel wat extra kijkeraars op. Dus. Ja, het is met de hoop dat jouw kanaal zich ook een beetje ontwikkelt. En ik ga min of meer afsluiten met te zeggen wat ik in het begin gezegd heb, Perry. Ik ben heel blij dat jij bepaalde dingen vaarwel gezegd hebt. Ja. Ik ook. Dat je leven, ik zal het maar een keer heel cru zeggen, een beetje meer op een rij krijgt. Ja, klopt. En ik ben ervan overtuigd dat het alleen in jouw voordeel zal uitwerken in de toekomst. En ik ben daar echt blij om. Ik ook, ja. We jubelen allebei. Dank de Heer dat hem u eindelijk op die weg gebracht heeft en dat je hem volgt nu. Ja, precies. Heer aan Jezus Christus. Voor de kijkeraars sluiten we even af. Dan maken wij nog even een afterparty. Mensen, hartstikke bedankt voor het luisteren. Dit was Jurk. We zouden het hebben over Maarten Luther. En daar hebben we het over gehad. En als je het hebt over Maarten Luther, dan heb je het over Babylon. En daar hebben we het ook over gehad. En ik hoop dat jullie de tijd die je daar hebt, dat je er niet besteedt aan het kijken naar Netflix. Dat mag natuurlijk wel wat mij betreft. Maar doe dat ook eens naar die linkjes die ik hieronder ga zetten. Die ik speciaal voor jullie neer ga zetten. Nou, ik weet niet of Jurk nog iets ter afscheid wil zeggen. Ik kan je nog de links van al mijn 4 kanalen gaan geven. Dan kun je in feite al die kanalen verlinken in die beschrijving van deze video. Dan kunnen ze dat allemaal zien. Want er zijn bepaalde dingen die op één kanaal staan, die op een andere niet staan. Ik heb zo waanzinnig veel materiaal, vooral wat ik zelf geproduceerd heb. Dus het gaat over video's die ik zelf produceer, boeklezingen die ik zelf produceer. En ik ben ongelooflijk druk bezig om dat te maken. En ik doe het allemaal alleen maar om te tonen dat je de boom aan zijn vruchten zult herkennen. En mij moet je meten aan die vruchten die je op mijn YouTube-kanaal onder andere ziet. En als je een keer met mij wilt contact opnemen, ik heb dat Perry ook al voorgesteld, we hebben ja contact via Skype ondertussen, dan kun je altijd een contactaanvraag sturen naar Joggler77. Dus zoals je hier op die kanaal ziet staan, Joggler66, maak dan 77 van achter, tap dat in Skype in, dat ben ik daar, en dan kun je mij contacteren. En dan kunnen we eens met elkaar spreken, gelijk ik nu met Perry spreek. En Perry heb ik ook uitgenodigd om aan onze zondagse lezing deel te nemen. Daar moet hij alleen nog eventjes zijn moed samennemen om te zeggen van ja, dan moet ik mijn beste Duits bijeenkramen. Ja, dan moet hij dat maar een keer doen. Ik weet dat hij het kan. Het is alleen maar een kwestie of dat hij het wil. En Perry, bij deze nog een keer officieel uitgenodigd om aan mijn lezingen zondagavond deel te nemen. Ik dank je in elk geval voor die hartelijke uitnodiging hier vandaag. En ik wens je nog een goede afsluit voor deze video. En ik hoop dat we binnenkort nog een keer verder doen. En dan gaan we het echt puur en alleen over Maarten Luther hebben. Het beste wat ik je kan aanraden is van schrijf eens een keer een paar dingen op over die je het wilt hebben. En dan ga ik proberen met jou daar samen over te spreken. Over al die dingen die Maarten Luther aangaat. Bedankt voor de uitnodiging, Perry. En nog een prettige dag verder. Hartstikke fijn. Maranatha. Ja, en mensen en ik zeggen dan heel officieel op zijn hamburgers. Tjus. En dag lieverds.